De rattenplaag in Ikeri is verre van over. Vandaag is een groep wetenschappers van de Antonicom Universiteit van Suriname naar het gebied getrokken om onderzoek te doen, bevestigt districtscommissaris Senrita Gobardan in gesprek met de redactie. De burgermoeder merkt op dat de autoriteiten met man en macht bezig zijn om het probleem te verhelpen. De informatiestroom loopt ook goed in alle talen. Ja. En vandaag heb ik dus, de commissie was al bezig sinds de installatie. Om te kijken om met ADEC in zee te gaan. En vandaag zijn de mensen in de Ikeri van ADEC. Een aantal afdelingen die te maken hebben dus, met gezondheid, met milieu, met pesticiden en alles eromheen. En ze overnachten vandaag in de Ikeri. En momenteel zijn ze in het veld om hun onderzoek te plegen. De DC zegt verder dat het probleem met de dode dieren, waarover er de vorige week veel ophef ontstond, wordt onderzocht. De geruchten dat de dode dieren het gevolg zijn van het gif dat werd gedistribueerd door het ministerie van LVV, kunnen nog bevestigd, nog ontkend worden. Ik heb verleden nog ergens op social media gezien dat in Paramaribo ergens heel veel vissen in het water dreven. Hè? Ja. Nou, zoiets hebben we niet in Ikeri. Dat hebben we gewoon niet in Ikeri. Er zijn wel beesten doorgegaan, maar de oorzaak. Maar vandaar dat ADEC er bezig is, hè, om na te gaan hoe dat allemaal zit. En er zijn samples reeds gestuurd, via LVV dus ook voor onderzoek, om te kijken waar aan de beesten zijn en doorgegaan zijn. Dus we zijn bezig ermee. En kijk, de boeren weten het best wat in zijn perceel gebeurt. En we weten niet wat er allemaal gebruikt is, omdat we die data nog niet hebben. Dus vandaar dat we dus nu nog echt wel bezig zijn met de dataverzameling en dan verder te gaan kijken. De burgermoeder geeft aan dat de verstrekte middelen van LVV goed werken. Morgen is er een beter beeld van hetgeen de wetenschappers van ADECUS zullen doen aan de situatie.